Ja man, ik kan me voorstellen dat je niet tevreden bent met een puntje. Of wel? Nee, zeker niet. Je geeft die gewoon twee punten weg. En dat is gewoon doodzonde. Weer in de slotfase. En dat is gewoon... dat moet er gewoon uit. Want je moet die gewoon winnen. En dan is het ook gewoon verdiend geweest als je zou winnen. Dus het is gewoon heel erg zonde. Ik vond wel dat we goed aan het voetballen waren. Jij ook? Ja, bij vlagen wel. En je scoort prima goals. Maar ja, die tegendoelpunten, dat kan gewoon niet. Als je kijkt naar jouw eigen spel vandaag. Hè? Vorige week speelde je goed. Vandaag vond je ook heel goed spelen. Ja, persoonlijk gaat het goed. En gaat het zeker de goede kant op. Maar de teleurstelling overheerst wel nu. Ja, want die twee doelpunten die hadden eigenlijk niet moeten gebeuren. Die eerste was volgens mij buitenspel. Ze zeiden dat ze niet goed konden zien. Ook vanuit de beelden niet. Maar ja, hij stond buitenspel. Hij stond in ieder geval in buitenspelpositie. Dus volgens mij was het ook buitenspel. Maar ik zal het terug moeten zien om het zeker te weten. Goed. Als je kijkt naar, we komen naar een belangrijke wedstrijd aan. Elke wedstrijd zei je al, we moeten punten pakken. We hebben een puntje gepakt en we lopen toch wel stiekem wel een beetje uit. Ja, natuurlijk. Je moet in ieder geval niet verliezen van je concurrenten. Want dan lopen zij in. Dus dat is het enige positief aan vanavond, denk ik. De laatste 10 minuten, je zag hier dat het publiek hier achter Twente ging staan. Voelde je het ook in het spel dat het toch wel moeilijk werd? Ja, ze gaan opportunistisch spelen. Ze gooien een verdediger, gooien ze naar voren toe. Dus ze gaan alles op de aanval spelen. Je hoort het publiek ook alles of niets schreeuwen. Dus dat weet je, dat er alleen maar lange ballen gaan komen. En dan moet je gewoon in de strijd meegaan. En dan moet je zorgen dat die tegen de punt niet komt. Maar ja, die komt wel. Nou goed, puntje terug naar huis. Ook wel goed. Ja, het is beter dan 0 punten. Precies, dankjewel.